Verhalen uit de Bijbel. Jezus loopt over het water. Dit is Petrus. Hallo. Petrus was een visser, maar werd een van de 12 leerlingen van Jezus. Petrus, kom. Petrus zag vele wonderen die Jezus deed. Wauw. En hij luisterde naar Jezus' wijze lessen. Steeds meer mensen kwamen naar Jezus om naar hem te luisteren en zijn wonderen te zien. Eens waren het er wel meer dan 5000 die naar Jezus gekomen waren. Heere Jezus, de mensen hebben honger en we hebben maar 5 broden en 2 vissen. Dat is nooit genoeg voor iedereen. Toen liet Jezus een wonder zien. Dank u, Vader. Hij nam de 5 broden en dankte ervoor. Heere, zegen dit eten. Dat deed hij ook bij de 2 vissen. Hij bleef het brood maar breken. Alsjeblieft. Ah. En zijn leerlingen deelden het uit. Wil je nog wat? Ik heb genoeg gehad. Net zo lang totdat iedereen genoeg had. Oh. Ze hielden zelfs nog 12 manden met eten over. Na dit wonder stuurde hij de leerlingen naar de boot bij het meer. En nam hij afscheid van alle mensen. Tot ziens. Dag Jezus. Nadat iedereen weg was, ging Jezus alleen naar de berg om met zijn Vader te bidden. De leerlingen van Jezus waren intussen op de boot gestapt en ver het meer opgevaren. Maar later die avond pakten zich donkere wolken samen en het begon harder te waaien. De hoge golven sloegen tegen de boot. Maar dan, in de nacht, verschijnt ineens Jezus in de verte. En hij loopt over het water. En in hun angst riepen ze... Het is een spook! Wacht! Wees niet bang. Ik ben het. Jezus. Peter zegt dan... Heer, als u het werkelijk bent, zeg dan dat ik naar u toe kom over het water. Goed, kom maar. Petrus stapte toen uit de boot. Wow, ik loop echt! En liep naar Jezus toe. Maar dan, ineens wordt Petrus toch bang voor de wind en de hoge golven. En hij begint te zinken. Jezus, help mij! Red mij, Heer! Jezus grijpt Petrus bij de hand en trekt hem uit het water. Jezus zei, waarom vertrouw je niet op mij? Ik ben toch altijd bij je. Toen ze weer in de boot geklommen waren, ging de storm liggen. Wow. De leerlingen buigden diep voor Jezus en zeiden, u bent werkelijk de Zoon van God.